Zo, beste mensen, de elektrische step in Terneuzen. Ik ga nu niet overdrijven, maar ik praktisch iedere dag zie ik nu steps op de baan. Zo, wat de snelheid betreft ben ik nu aan 26, 28 was ik. Wat zie je hier ten eerste? Een fietsenstalling zonder deelfietsen, zonder deelsteps, totaal geen voorziening. En dan de bussen, ja, er staat geen enkele bus. Opnieuw het verhaal, 1 bus of 2 bussen per uur. Dus ja, je kan dan ook wel begrijpen dat de mensen dan een step nodig hebben.